We treffen dit aan. Grote platen, pizzaplaten, lietse brokken. De paraffine moet met de haan oprommen worden, want Rijkswaterstaat wil de natuur zo min mogelijk steuren. Als wij aankomen, hadden skiermakers goed 2 kilometer bij de kustdel skiermaken. En dit is het resultaat. Zekken vol met paraffine. Waar het goed wij komt is nog onduidelijk. Er wordt toch door een olietanker of een booreiland. Nou, paraffine zit op olieschepen en boorplatformen. Bij het spoelen van de leidingen kan dat vrijkomen en dat kan in het water komen. Maar we hebben nog geen idee op dit moment waar het vandaan komt. Begin deze week waart de paraffine ontdutsen. De stof wordt gewoon bijgebruikt om kersten van te maken of eens om kleisel voor cheese. Rijkswaterstaat had de paraffine intussen onder ziekje letten. In de algemeenheid wordt aangenomen dat paraffine in principe niet schadelijk is voor het milieu als het pure paraffine betreft. Nou, onze eerste analyses van Rijkswaterstaat is gebleken dat deze paraffine pure paraffine is. Desalniettemin kan het natuurlijk wel schadelijk zijn voor vogels, want vogels kunnen het opeten. Het hoort niet thuis in een natuurgebied. Het is ook een substantie wat heel moeilijk vergaat in tijd. Dus het duurt een behoorlijke tijd voordat het uit zichzelf verdwijnt. En daarom hebben wij besloten om het, en ook gezien de ruime hoeveelheid, om de paraffine op te ruimen. Verwachting is dat het nog wel een week dwarje zal voordat alles oprommen is. De Waardeilanden zijn intussen gecontroleerd. Daar is niet het voor. Nou, we gaan het natuurlijk wel analyseren. En als wij de dader weten te pakken, dan zullen we die zeker daarop aanspreken. Maar tot dusver hebben wij nog geen enkel idee van hoe het hier terecht is gekomen.